Volop sfeer bij de Tredje de Berenloop op Schielge. Een record aantal deelnemers. Maar liefst 4500 drabers kreugen hierin. De spanning zit erop en dus wordt de tankelijke broekmaker van de huisjes. Hier is de start van de hele marathon. Spietig genoeg ontbreken de Friese toppers op de hele, maar ook op de hele marathon. Geen Saher Youssef, Martin Ketellapper, Negerman, Kramer en Raymond van Lunsen. Nee, kijk, Steven van der Paal, die is er dan wel. Maar Raymond van Lunsen heeft natuurlijk Amsterdam net kampioen worden. En Benjamin Kok 100 kilometer gedaan. Maar Iske is geblesseerd. Ja, zo hou je dan wel. Benjamin Kok, die had het er ook met zijn zaak, daar heeft hij niet voor traind. En zo mis je dan wat Friese toppers. Duidelijk is dat de Berenloop een gezellig iets barren is. En dat de wedstrijd erin is het net voor het geld hoort te doen. Want van de winnaar looit maar €250 kleer. Nou, ze hoeven om een prijs hoeven ze het niet te doen natuurlijk, hè? Want dikke prijs, maar dat wordt het al niet geven. En we nodigen een stukje doet voor dit geld dat hij hier komen moet. Want als hij dat gaat doen, dan krijg je net zoals vorige week. Toen had ik ook al iemand aan de telefoon, een van de jongens uit het verre land. En die wil wel lopen, die kon een hele goede tijd lopen, maar daar heeft niks aan. Ja, die winnen het wel natuurlijk, hè? Maar die willen gauw geld hebben in de prijs en weg worden en niks meer. Nou, dat willen we niet. Ik zeg van, leuke marathon en Nederlandse, maar niet discrimineren. Maar je moet niet te gek doen, want dan krijg je die meest aan de stad en je kunt er niet weigeren. Op het allerlaatst had het team Distance Runner uit Castricum hem nog inschreven. Maar nummer 1501 is dit Michel Butter, die in 2008 Nederlands kampioen op de 10 kilometer wie. En de vrienden blijven bij elkaar en lezen een rap tempo aan de dag. Maar met 1387 is het Steven Polman. Hij had dan nog de leiding op het Noordzeestrand, maar op de achtergrond komen Tom Wiggers en Michel Butter het dichterbij. Het is duidelijk dat de 3 kilometer strand Polman net goed in heeft. En bij Westonzee is hij er dan ook aan. Dan binnen er nog 6 kilometer aan te lezen naar de finish bij de Brandaris. En in die laatste 6 kilometer kan Wiggers Butter net meer volgen. En zag je het Wiggers onderwijs naar de finish daar. Hij pakt de zege op deze hele marathon op Schielge in een goede tijd van 1:07:11. Twee Friese atleten strijden dan om de titel bij de vrouwen in de categorie 34+. Het binnen Yvonne Kassenberg en Ilona Kruis. Van Yvonne Kassenberg wordt verwacht dat ze eerste worden zoeken en ze voldoet aan de verwachtingen. Al moet dat net zonder slag of steed. Ik was getackeld bij de start, dus ik was meteen onderuit. Maar redelijk hersteld. Beetje pijn, maar doorzetten. En terugzetten dat doet ze. Ze komt over de finish en had dan net eens in de gaten dat ze eerste worden is in haar categorie. Waarom doet het mooi met een berenloop? Omdat het een hele speciale loop is, veel publiek altijd, een gezellige loop. Ja, gezelligheid. Ik zeg altijd van ja, een prototype zal je net komen wat van startgeld hoe je het net doet, hè? Nee, maar ik loop ook niet voor het geld. Ik loop ook gewoon de kleine loopjes, omdat ik het gezellig vind. Bij de hele marathon die de yellow letter van start giert de hele komt als eerste Christian Hemstede uit Arnhem van het Noordzeestrand. Hij had een grote voorsprong op deze nummer 2, Steven van der Paal uit Ljouwert. Christian Hemstede waar vorige jaar tweede en nu wint hem dus. In een tijd van goed 2:40. Tweede wordt dan Steven van der Paal. De triatleet hield nota een striemen seizoen. Niet woeslagje. En hij zegt juist het als je eigen verwondering dat er op deze berenloop een aardig schema rond hier. Ik heb mijn hele hand eronder gezet. En als het weg zou flikken, dan zou ik de andere hand pakken. Maar ik had 2:40 in gedachten. Daar ben je stil tegen bij komen. Ja, daar ben ik goed dichtbij gekomen. Maar alleen het strand, dan verlies je gewoon te veel. Wil je het schema heel goed en strak vasthouden.